God is liefdevol. God helpt mensen die verdrukt worden. God is vol medelijden. God is geduldig, vergevingsgezind. Hij is trouw en God is genadig. Wat geweldig dat we zo'n God mogen hebben. Geen God van wie je af en toe een berichtje krijgt op je huis als hij online is. Maar onze God is altijd online. En je mag altijd met hem praten. We hebben zijn woord, dat is de Bijbel, gekregen, waarin van alles over hem staat geschreven. En er staat er van alles in wat hij heeft gezegd. Waarin antwoorden staan op al onze problemen en moeilijkheden. Van zo'n God wil je toch meer weten en horen? En je hoeft je voor God niet beter voor te doen dan je bent. God weet alles van je. Want hij kent je van binnen en van buiten. Dat staat in de Bijbel. Samen willen we de komende dagen God beter leren kennen. Door met elkaar na te denken over het thema. Stel je voor. Ik hoop dat je er dan weer bij bent.